Alright, welkom allemaal in Utrecht. Ik vind het heel fijn te horen dat jullie best wel, sommige mensen best wel wat afstandjes hebben afgelegd om hier te komen. Ik voel me vereerd. Saïd ongetwijfeld ook. Head coach hier in SB Gym. Nog even een huishoudelijke vraag. Er worden opnames gemaakt en er worden ook foto's gemaakt. Als je niet wilt dat je op de foto of op de video wordt vastgelegd, steek even je hand op. We kunnen daar prima omheen werken. Dat is voor ons helemaal geen probleem. Dus je mag nu even je hand opsteken als je het niet fijn vindt om vastgelegd te worden. Alright, thanks. We gaan beginnen. Dr. Ludidi, dat is zoals mensen mij wellicht kennen. Ik ga zo meteen iets meer vertellen over wie ik ben, maar ook over waar ik Saïd van ken en waarom ik hier in een martial arts gym, maar ook een gym waar mensen komen om aan hun gezondheid te werken in de brede zin. Niet iedereen die hier traint is vechter, niet iedereen die hier traint wil vechten. Er worden ook gewoon normale trainingen gegeven. Waarom wij dit doen. Dus eerst zal een korte introductie volgen. Dan gaan we het hebben over een stukje eten, de basis van eten. Dan gaan we het hebben over stofwisseling en we sluiten af met een Q&A. In die Q&A kunnen jullie vragen aan mij whatever you wilt. Gezien de tijd, we zijn toch redelijk met een grote groep hier. Gezien de tijd ga ik het wel beknopt houden dan. Als je meer informatie wilt, dan zal ik je laten weten waar je die kunt vinden of hoe je ons kunt contacteren. Een introductie over mijzelf. Ik ben Samefko Ludidi, ik ben Zuid-Afrikaan-Nederlander. De rare naam, ongebruikelijke naam, die heeft Zuid-Afrikaanse roots. Ik ben voedingswetenschapper, gepromoveerd voedingswetenschapper. Dus ik heb lang onderzoek gedaan, onder andere naar voeding, maar ook naar maag-darmziekte. Ik heb daar een doktersgraad in gehaald en heb uiteindelijk besloten om de mensen in de wereld te gaan helpen met mijn kennis. Ik heb een boek geschreven, de Dr. Ludidi vaste methode. En ik probeer vooral wetenschap naar praktijk te vertalen. Onder andere via media, maar ook via boeken, columns enzovoorts. Vader van twee boys, Nels en Toby, 4 en 5, boeven zijn het. Die houden mij ook scherp en alert. Het was 6 februari dit jaar. En ik had net, aan het begin van het jaar, had ik de kick-off. Nee, we waren bezig met een gezonde startchallenge in het begin van het jaar. En ik had een lezing gegeven online. En ik werd tijdens die lezing al een aantal keer gebeld. Mijn telefoon is gesynchroniseerd met mijn computer. Dus die computer werd de hele tijd verstoord. Ik moest de hele tijd wegdrukken. En ik keek en het was Saïd. En Saïd belt me. En die zegt, ja dok, ik heb hier een atleet. En ja, die moet in een weight cut. Ik zeg, oké, ja, prima, kan. Ik kan je helpen. Ik zeg, wat moet er gebeuren? Ja, hij moet 8, 9 kilo afvallen. Ik zeg, no problem. Ik zeg, wanneer vecht hij? Ja, zei hij, 26 februari, 20 dagen later. Het was donderdagavond. Daarna is het vrijdag, dan is het zaterdag, zondag is weekend natuurlijk voor ons allemaal. Dus ja, goed, ik dacht van, wow, what's going on? We hebben 20 dagen om 8 kilo verder te geraken. Dat is nogal een challenge. Dit is er uiteindelijk gebeurd. Jullie zien hier de grafiek van hoe die weight cut eruit zag. Aan de linkerkant zien jullie hoe die atleet er van tevoren uitzag. De dag nadat, nadat ik het telefoontje kreeg, 7 februari. En die rechterfoto is 1 of 2 dagen voor het gevecht. Ja, je ziet het niet heel goed door de resolutie hier. Maar er heeft in ieder geval een transformatie plaatsgevonden. En wat ik eigenlijk indrukwekkender vind is de daling in gewicht. Maar de mensen die mij beter kennen en coach Saïd ook, en wij hebben het daar vaker over gehad. Ik ken Saïd al een jaar of 3 denk ik. Hè. Dit was de eerste keer dat we echt samenwerkten. De mensen die mij beter kennen, die weten dat ik geen fan ben hiervan. 2, 3 weken voordat het gevecht is, even knallen, uitdrogen, weet ik wat allemaal. Dat is niet gezond. Dat ga je ook niet de rest van je leven volhouden. Daar komt de boef binnen. Uiteindelijk heeft
meneer wel zijn gevecht gewonnen. Hij heeft de weightcut gehaald, heeft zijn gevecht gewonnen. Maar dat zette mij wel heel hard aan het denken. En coach zei tegen mij, ja, dit gebeurt gewoon heel vaak in deze wereld. Jongens komen vaak op het laatste moment erachter dat ze nog kilo's moeten afvallen. Focussen heel erg op trainen. Ik hoorde jullie eigenlijk ook dit soort dingen zeggen daar in de hoek. Hè. Grote gewichtsschommelingen. Het is niet gezond. Het zorgt voor heel veel stress op je lichaam. En je doet je lichaam, maar ook je geest, want uiteindelijk zorgt het ook mentaal voor heel veel stress. Ja, jij hebt er niet mee te maken met een weight cut, omdat je in de heavyweight categorie vecht. Maar jongens die aan een gewichtscriterium moeten voldoen, het zorgt ook voor stress. Want wat als je de weight cut niet haalt? Of wat als je het gewicht wel haalt, maar bijvoorbeeld hydratietest niet? Want als we gaan afvallen, dan denken de meeste mensen, als ik gewoon zoveel mogelijk water verlies, dan zijn dat ook kilo's. En als ik dan de dag voor het gevecht bijdrink en bijeet, dan ben ik op de dag van het gevecht ben ik weer een stukje zwaar. Dan heb ik een voordeel tegenover mijn tegenstander. Maar dat heb je helemaal niet, want je tegenstander doet precies hetzelfde. Dus je houdt jezelf voor de gek. Plus het feit dat je verzwakt bent, doordat je uitgedroogd bent. Je kunt bijdrinken, maar die uitdroging waar je voor zorgt, die 48, 72 uur voordat je je weegmoment hebt, dan kun je niet in 24 uur bijdrinken. Dat gaat niet. En de protocollen waar atleten mee aan de slag gaan om gewicht te verliezen. Ik kan me nog goed herinneren, wij belden Ilias. En jij zei tegen mij, ja Doc, ik voel me slap en uitgeput. En je zat op een dieet van kip en broccoli volgens mij of zo. Je at al een paar weken heel weinig op dat moment. Je had al een paar weken heel weinig. En toch zat je hier en moest je nog 8 kilo afvallen. Je at weinig, je voelde je niet sterk. En je moest nog 3 weken, had je nog erin gevecht. Dus dat betekent, dat zijn de belangrijkste 3 weken. Je moet harder gaan trainen, want je wil scherper worden. Maar als je slap voelt, sorry, dan gaat dat niet. Je at al heel weinig, dus nog minder eten, dat gaat ook niet. Dus waar gaat het dan heen? En dan eindig je toch vaker bij het uitvoeren van trucjes met waterspelen, sauna's enzovoorts. Waardoor je bloeddruk verder daalt, waardoor je nog slapper wordt. En ja goed, je mag zelf misschien even vertellen heel kort hoe je je voelde tijdens die laatste 3 weken tot aan het gevecht. Heb je door kunnen trainen? Een beetje ja. Heb je door kunnen... Totdat ik bij jou kwam, toen stuurde mijn schema en zei van na het eten moet je juist, na het trainen moet je juist eten. En ik voelde me fit, ik voelde me sterk en ik was het niet gewend. Je hebt door kunnen trainen? Ik heb zeker door kunnen trainen. Saïd, klopt het? Ja, wat je op een gegeven moment gaat krijgen is dat je niet meer bezig bent met gewicht. Je bent niet meer aan het afvallen. Ja. Je bent met het afvalproces bezig, dan dat je eigenlijk moet focussen op je trainingen, op je scherpte, et cetera. Dus op een gegeven moment ben je meer met afvallen bezig. En dat gaat gewoon op een gegeven moment ten koste van heel veel andere dingen. Want op het moment dat je niet meer eigenlijk met je trainingen bezig bent, wat je moet doen, en meer met afvallen, dan heeft dat gewoon impact op je training. En, maar goed, dan is deze organisatie nog een organisatie waar je gewoon een hydratietest krijgt. Waarom? Er zijn vechters die verliezen dus zoveel vocht. Wat dan op een gegeven moment, je kan beter van dan ik, op een gegeven moment, tussen je hersenen zit gewoon vocht, water, dat beschermt je hersenen. Ja, waar gaat het water het eerst als je veel weight cut? Gaat hier weg natuurlijk. En dan merk je al heel snel, door een kleine tik, voel je alsof je al heel aangeslagen bent. Terwijl mijn jab is eigenlijk. Ja, je hebt al een hele kleine tik en je bent al aan en denk je, hey, wat gebeurt er? Dus en deze organisatie, ja, die denkt wel in de veiligheid van een atleet. Waarbij we wel heel veel andere grote organisaties hebben die deze methode dus niet gebruiken. Waarbij je dus eigenlijk zo diep kan gaan als je wilt. Alleen, dat heeft ook consequenties op lange termijn. Ja, en kijk, veel atleten vinden een hydratietest irritant. Maar ik ben er voorstander van, want het beschermt jezelf. Hè? Dus die uitdrogingstest, die beschermt jezelf als atleet.
Ik heb tegen Ilias gezegd, we gaan eten. We hebben gekke dingen gedaan, weet je nog, met boter en dat soort dingen allemaal. Je bent bij gaan eten. Hij belde me, dok, heb je een verkeerde schema gestuurd. Ik moet opeens veel meer gaan eten. Maar je ziet, en sommige mensen kennen mij van intermittent fasting, hè. Maar tot dit moment hadden wij nog niks gedaan met intermittent fasting. Ik heb hem alleen meer laten eten. En je ziet al, spaarstand, mensen hebben mijn boek goed gelezen, hoor ik. Je ziet al, boom, hij zakt. En daarna zijn we met intermittent fasting aan de slag gegaan. En we moesten gewoon wat noodgrepen doen. De tijd was heel kort. En dan krijg je dit. Uiteindelijk is het allemaal goed gekomen. Je hebt de match ook mogen winnen. Maar ik heb je wel geadviseerd, laat het nooit meer zo ver komen. En ik kijk ook naar jullie jongens, laat het niet zo ver komen. Want je gaat een keer tegen het moment aanlopen dat je je gewicht niet haalt. En wat coach zegt, als jij de laatste 3 weken met je gewicht bezig bent, dan kun je hebt maar 1 vat met energie. En vanuit dat vat moet je gewoon nadenken. Jij moest nog werken vanuit datzelfde vaatje. Je moet trainen, je moet je eten maken, je bent bezig met je weight cut. Je kunt die energie niet verspillen. Dus zorg ervoor dat je gezondheid in ieder geval voor 70-80% in orde is. Yes. Coach. Ja, dat vind ik haak, hè. Want ik heb ook het een en ander van geleerd, snap je? Voor ons trainers is afval traject ook, ja. Wat wij ook meekregen van oké, ja, op deze manier doen wij. Maar het is wel heel erg belangrijk wat je toch wel merkt met atleten. Wat heel erg belangrijk is voor atleten, maar ook voor mensen die recreatief trainen. Je moet altijd zorgen dat je gewoon gezond eet en goed zorgt voor je lichaam. En niet alleen maar wanneer ik pas een wedstrijd heb of in je leven denken, nou weet je wat, wanneer het zomer begint te worden, dan wil ik even een goed lichaam, maar dan ga ik in 1 keer wel. Eigenlijk moet je altijd goed voor je lichaam zorgen. Dus net als met een auto zo. Je kan er 5 jaar mee meedoen, maar je kan er ook 40 jaar mee doen. Afhankelijk, geef je die auto beurtjes, zorg je, onderhoud je die auto gewoon goed. En dat is ook heel erg belangrijk voor atleten, maar gewoon voor iedereen. Dat je altijd goed voor je lichaam zorgt, gezonde voeding en daar structureel mee bezig bent. Anders wordt het een duur grapje en betaal je de prijs. Als je je auto niet regelmatig op APK laat gaan, dan betaal je de prijs. En de prijs wil je niet health-wise ook moeten betalen. De aanleiding om dit te doen, gezond de ring in, dat was in eerste instantie de aanleiding. Maar daar zit het woord ook gezond in en we praten vooral over gezondheid hier vandaag. En ik kan jullie zeker vooruit helpen met specifieke martial arts gerelateerde vraagstukken of fitness gerelateerde vraagstukken. Maar ik wil eerst dat de basis in orde is. De bedoeling is dat we dit regelmatiger gaan doen en dat we dus verschillende topics gaan bespreken met elkaar. Maar je kunt niet gelijk, weet je, als je mijn boek leest, begin je als het goed is ook gewoon op de eerste pagina. Want anders begin je halverwege en dan snap je op een gegeven moment niet meer waar ik het over heb. We beginnen met de basis en van daaruit werken we onszelf daar waar we naartoe willen. Ik vervolg mijn verhaal over mezelf nog heel even kort. 2013 verliet ik de universitaire wereld om impact te creëren in de echte wereld. Op de universiteit doe je onderzoek. En die onderzoeken, dat snapt niemand wat we daar doen, dat leest niemand. Dus die kennis die we daar creëren, komt niet bij de mensen terecht die het eigenlijk nodig hebben. Die kennis die wij creëren over gezondheid, leefstijl enzovoorts. Dus ik dacht, weet je, ik ga de mensen helpen. En dat doe je door onder andere op tv te komen. Bij mij aan tafel, voedingswetenschapper Samefko Ludidi. Hij werd al meer een keer onderscheiden voor zijn ideeën. Ja, dokter Ludidi, ik bedoel, dat is de voedingsdeskundige van Wadahari, die wij weg en hoe het zit. Samefko, je bent wetenschapper en ook gezondheidsadviseur. Ik ben heel benieuwd wat jij daarvan vindt. Hoe kijk jij daarnaar? Ik denk dat het vooral noodzaak is om slimmer te kijken naar hoe we anders om zouden kunnen gaan met ons consumptiegedrag. Dat heb je niet nodig. Dat heb je absoluut niet nodig. Waarom het ontbijt overslaan? Ze zeggen toch juist, ontbijt is de allerbelangrijkste maaltijd van de dag. Ja, dat zeggen ze wel eens, ja. Ze zeggen wel meer natuurlijk. Tomeko Ludidi is voedingswetenschapper. Hij heeft zich gespecialiseerd in verschillende methoden om te vasten. Daaruit komt de conclusie dat ofwel 5-2
vragen 5-2. Mooi. Heel leuk. Laten we het maar doen. Kennis overbrengen op mensen doe je via media. Dus televisie, maar dat is ook radio, dat zijn kranten, dat zijn de Men's Health Magazines, de Women's Health Magazines enzovoorts. Op die, dat is de enige manier, maar ook door dit soort lezingen, dat is de enige manier waarop ik die kennis die wij in de universiteiten creëren, waarop ik die bij jullie kan brengen. Dat doe ik sinds 2011. Uiteindelijk het werk dat ik doe, all business is people's business. Ik werk met mensen. Dat is denk ik het allerbelangrijkste. Dit zijn enkele van de mensen die ik coach of heb mogen coachen. Ik ben head of nutrition bij Team Quebeca NextHash. Is een Zuid-Afrikaanse wielerploeg. De enige Afrikaanse wielerploeg die ook in de Tour de France meedoet. Ik heb Badder gecoacht na aanloop van Rico 2. Dit zijn ook een aantal mensen. Freek, die coach ik al een paar jaar. Goede vriend inmiddels van mij. En mijn laatste aanwinst is Corey Cayet. Hij is een Amerikaanse personal trainer, celebrity trainer. En hij is onder andere de personal trainer van Michael B. Jordan. Kennen jullie misschien wel van Creed of van Black Panther, de anti-hero. En ik coach Corey nu nog niet heel lang, maar hij reached naar me uit en hij zei, Doc, kun je me helpen? Zo zie je, iedereen heeft te maken met gezondheid. Iedereen heeft zijn eigen gezondheidsprobleempjes. En als ik daar een klein beetje in kan helpen, dan doe ik dat met heel veel plezier. Mensen vragen wel eens, are you really a doctor? Ja, maar ik ben geen arts. Ik ben dokter in de zin dat ik wetenschapper ben. Zeg maar een soort van professor, maar dan in de praktijk. En onze missie is vanuit mijn bedrijf dat wetenschap niet alleen maar voor wetenschappers zou moeten zijn, maar met die kennis wil ik iedereen helpen. Ik schrijf nog een boek trouwens met Victoria Komplenko, komt begin volgend jaar uit. We gaan het hebben over eten. Sommige mensen hebben dit trucje al eens voorbij zien komen, mensen uit mijn masterclass, maar ik wil het met jullie wel even hierover hebben. Want we stoppen elke dag zo vaak van alles in onze mond, maar wat weten we eigenlijk echt van ons eten? Kijk, één portie broccoli, 200 gram, 250, 300 gram, wat je wilt. Voor hoeveel procent bestaat dat uit water? Wat denken jullie? De helft. Iemand meer? 80%. 80? Wie heeft er gisteren broccoli gegeten? Vandaag? Nog niemand. Oké, nou kijk. 80, bijna goed. Kijk eens daar. En calorieën, kilocalorieën. Energie, hoeveel kilocalorieën zitten erin? Eén portie. Je hebt er 2000 nodig per dag, zeggen ze. 2000 calorieën, één portie broccoli. Hoeveel zit erin, jongens? 10 kilocalorieën. Wat denk jij? Per 100 gram? Per portie. 100? 50. Ik help jullie 85. Over de calorieën word ik altijd gek. Jazeker word je daar gek van. Want ik denk wel dat ik dat zo niet verbaasd goed is. Dus dat bedoel je? Zeker word je daar gek van. En hoe moet ik denk ik? Laat maar zitten. Dit is ook de laatste keer dat je mij het woord calorieën hoort noemen. Nee, dat is net dat bedoel, maar ik heb het in mijn broekkast. Ik zal het gaan vragen, dan denk ik, ja, hoeveel calorieën zitten erin? Moet je ook helemaal niet mee bezig zijn. Daar moet je ook helemaal niet mee bezig willen zijn. Hebben wij calorieën geteld, Ilias? Heb jij bij mij calorieën geteld? Hè? Ja, dan blijkbaar niet, of wel? Hoeveel moest jij van mij eten? Zei ik tegen jou, ga met een weegschaal gaan? Wat zei ik tegen jou? Ja? Mag ik hopen van niet? Als het goed is, zei ik tegen jou, je eet totdat je vol zit. Ja, precies. Dat was het. Snap je? Super simpel. Zo simpel moeten we het maken. We maken eten veel te moeilijk. Ik ga de rest ook, ga ik jullie besparen hoeveel vezel erin zit. 25%. Allemaal getallen. Vitamine C van je dagelijkse aanbevolen hoeveelheid, 250%. Getalletjes vliegen me om de oren. Wil ik helemaal niet mee bezig zijn. Ik wil met eten bezig zijn, toch? Of niet? Yes. All right. Als we het over eten hebben, dan vind ik het altijd interessant om... Ik haal heel veel inspiratie uit hoe onze voorouders leefden.
de hunter-gatherers. Mensen die nog altijd in de vrije natuur leven. In Siberië, heel diep in Siberië, of in Afrika, in de Kalahari-woestijn. Die mensen leven nog op een hele authentieke, natuurlijke manier. En ik put daar heel veel inspiratie uit. Ik denk, als we nou eens even naar eten kijken. Je hoort me trouwens ook bijna nooit over voeding praten. Voeding en eten is best wel een verschil. Voeding wordt al gelijk heel technisch, hè? En eten is gewoon, iedereen wil eten. Als we naar die mensen kijken, dan kunnen we drie functies van eten onderscheiden. Die mensen hebben brandstof nodig. Want ze moeten iedere dag jagen om aan hun eten te komen. En die brandstof halen ze uit honing onder andere, maar ook uit vet vlees. Vlees waar veel vet in zit, want vet dat is brandstof, dat brandt lekker. Daar halen ze de brandstof vandaan. Dus eten is brandstof, is ook bouwstoffen, want ze hebben ook goede spieren nodig. Daarom eten ze onder andere vlees, om hun spiermassa te kunnen onderhouden. Want als je achter een hertje aan moet rennen, ja, dan kun je maar beter goede benen hebben. Brandstof, bouwstof. Als we het hebben over rennen, even een zijweg. Hoeveel denken jullie dat die mensen in de vrije natuur, dat die bewogen? Hoeveel kilometer denken jullie dat ze per dag liepen of hoeveel stappen? 20 kilometer, 25 kilometer per dag, 30 kilometer per dag en maar lopen. 15, 20. Hoeveel stappen moeten wij, zeggen ze, dat je moet lopen per dag ongeveer? 10.000. Yes, heel goed. Kijk, die 10.000 stappen, dat heeft niet alleen betrekking op wandelen, hè? Dat mag. Maar als je beweegt, wordt dat ook daarin meegenomen. Ik zal je wat laten zien. Eigenlijk zou je kunnen zeggen, als we goed kijken naar de mensen die nog in de natuur leven, dan heb je daar een goed voorbeeld van hoe je zelf zou moeten leven. Om gezond te blijven. En we zien dat vrouwen in de natuur, die lopen 6, 7 kilometer. Dus dat is ongeveer 7 tot 9.000 stappen per dag. En de mannen die ietsje meer, want die jagen, 9.000 tot 15.000 stappen per dag. Dus 12 kilometer maximaal per dag. Yes. Dan heb je een richtlijn over hoeveel je eigenlijk zou moeten bewegen. Tussen de 7.000 en 15.000 stappen per dag. Als je een Apple Watch hebt of een telefoon, kun je dat makkelijk bijhouden, super simpel. En dan kun je kijken of je daar aankomt. Maar goed, die mensen die jagen, die hebben daar energie voor nodig. En als ze die dieren gevangen hebben, hun prooi gevangen hebben, dan snijden ze stukken vanaf, nemen ze het mee naar basecamp, doen ze daar lekkere kruiden op, later werden ook specerijen ontdekt. En aten ze het op. En ze deden die kruiden niet voor niks erop, want ze vonden het ook belangrijk dat eten lekker was. Zijn er mensen hier die niet houden van lekker eten? Don't think so. Yes? Eten hoort gewoon lekker te zijn. En ze aten het samen op. Samen eten is altijd veel leuker dan alleen. Toch? En nog altijd willen we graag samen eten. Toen mijn oma ik kom uit Maastricht, toen mijn Limburgse oma stierf, toen hadden we koffietafel met vlaai, veel mensen erbij, samen. Begrafenis vieren. Toen mijn Zuid-Afrikaanse oma stierf, hadden we ook een soort van koffietafel in Afrika dan, werd er een koe geslacht, kombotje erbij, Afrikaans bier. Hetzelfde principe. Afrika, Nederland. Als iemand jarig is, samen, vieren, eten. Als ik tegen jou zeg, zullen we een hapje eten? Zeg ik eigenlijk, ik wil met je samen zijn, ik wil je zien. En eten brengt ons samen. Yes? Eten heeft drie functies. Voeding, brandstof, energie. Het moet lekker zijn, smaak. En sociaal. Heel belangrijk. Het is niet alleen maar voeding en gezond. Er zit veel meer in eten. Ik hoorde mensen praten over balans. En dit is eigenlijk, wat we hier zien, is eigenlijk, dat is heel belangrijk om dat voor jezelf te onthouden. Want als we in de vrije natuur kijken naar dieren die in de natuur leven, maar ook mensen, dan zien we dat die jaar in, jaar uit een constant lichaamsgewicht hebben. Die fluctueren wel tussen zomer en winter. Dus bij wijze van spreken zijn ze voordat de winter begint wat zwaarder, want hebben ze reserves opgebouwd.
En dan gaandeweg de winter leven ze op die reserves, want dan is er minder eten te vinden. En dan gaan ze in de lente gaan ze weer bijeten en dan in de winter zijn ze weer wat zwaarder. Maar over de tijd is dat gewicht constant. Er is een bandbreedte waarbinnen dat gewicht blijft. Er zijn geen excessen, er is een bandbreedte. Dus je hebt altijd een minimumgewicht in het jaar en een maximumgewicht. Heb je een richtlijn? Geen 8 kilo, Ilias. Kilo of 3. Als ik nu in deze tijd kijk naar hoe het gewicht van de mensen verandert van jaar 1 naar jaar 2 naar jaar 3, komt nog een coronajaar ertussen, dan gaat dat steeds meer zo. Corona op, en dan van daaruit gaat hij niet terug, maar dan gaat hij nog verder omhoog. Bij elke lockdown. Dat gaat ook met ups en downs, maar die lijn die loopt die kant op en die loopt niet die kant op. Dat is niet hoe het hoort. En dat heeft te maken met de omgeving waarin wij ons bevinden. De 21ste eeuw is een omgeving waarin we constant worden onderworpen aan allerlei verleidingen. Jij zet de auto voor de deur. Ik ook, daarom weet ik dat. Maar als we naar de supermarkt gaan, gaan we met de auto, zetten we de auto voor de deur. Want we willen zo min mogelijk lopen. En, nou goed, er is geen roltrap nodig hier, maar deze mensen gaan met de roltrap naar de fitness om te bewegen. Hoe krankzinnig. En deze vriendjes kennen we ook wel allemaal. Ik heb gelukkig een shakeje gehad net, want ik vrees dat als ik nog 200 kilometer naar Maastricht moet rijden, langs al die tankstations, KFC's, McDonald's, weet je, een verleidelijke omgeving met allerlei lekkers. Wat zeg je? Dat is zeker waar. Dat is zeker waar. Dus we worden constant verleid. En wat we hier zien, ik zal het even voorlezen. Onze kennis op het gebied van eten en hoe de natuur hoort te werken, die lijkt ook ver te zoeken. Hier schrijft iemand: I don't like seeing stuff like this. These animals, de leeuwen, were taught how to hunt for meat. There is enough resources for everyone to eat like vegans. Just like humans, if we teach them to practice eating from the earth, they wouldn't have any taste for meat. Dus deze persoon gelooft oprecht dat leeuwen, dat het leeuwen aan is geleerd om vlees te eten. Wat ik hiermee wil zeggen is, wat weten we eigenlijk echt nog over wie wij zijn als organisme op deze wereld, als mens, wat we nodig hebben om onze lichamen te voeden. We eten liever uit pakjes. En we eten liever poedertjes en pilletjes om gezond te blijven, dan dat we echt eten eten. En als je je dat zou inbeelden, als we kijken naar prestaties, en je beeldt even een piramide in. Piramide. En die top van die piramide, dat is 5%. Maar die bodem van die piramide is hoeveel procent? 95, goed. Dan zou je kunnen zeggen dat van je totale prestatie, die wordt voor 95% bepaald door wat je voor 95% van de tijd doet. Je kunt me volgen? Waarom zit dan iedereen alleen maar shakes te drinken om aan voeding te komen? Alleen maar met massageguns te werken om te herstellen? Dat is die bovenste 5%. Het heeft geen zin om shakes en creatine en pilletjes en omega-3 weet ik wat allemaal te slikken. Als die 95% niet goed is, heeft toch helemaal geen zin? Come on. Het heeft geen zin om met je massagegun aan de slag te gaan als je maar 5 uur per nacht slaapt. Daar zit je herstel. Als je non-stop traint zonder deload. Snappen jullie wat ik bedoel? Waar zijn we mee bezig? Keep it simple. Nou goed, we eten te veel suiker natuurlijk, dat weten we allemaal. En ik zeg, wij de mens, homo sapiens, want uiteindelijk zijn we gewoon een diersoort die we homo sapiens noemen. Wij zijn anno nu, wij zijn zwak en kwetsbaar geworden door de manier waarop we leven. Of je vechter bent of niet, you're weak and vulnerable. Ik ga niet met je de ring in, maar ik zeg het wel tegen je. En daar betalen we de prijs voor. Dit is hoe dat uitziet. De evolutie, je ziet het niet heel goed, maar we zien daar een aap. En hier zien we nog een normale mens en hier zien we een mens die veel en veel te zwaar is, met een milkshake in zijn hand en een portie friet. En dan zag ik aan het begin van het jaar, zag ik deze cover verschijnen. Ik hield een presentatie en ik heb deze nog snel erin gegooid destijds. Want het kost me
Cosmopolitan opent het jaar met This is Healthy. En ik schrok daar wel van, want het beeld dat ze afgeven, dat klopt niet. Nogmaals, ik beroep me op hoe mensen in de vrije natuur leven en eruit zien. Wat ik niet zeg, is dat deze mensen niet heel erg bezig kunnen zijn met hun gezondheid. Dat ze niet heel erg hun best kunnen doen om het juiste te doen. Dat ze niet 5 dagen in de week sporten. Dat ze niet letten op hun eten. Dat zeg ik niet. Ik geef deze mensen ook niet de schuld van het probleem dat ze feitelijk wel hebben. Maar ik zeg wel dat als we dit gaan normaliseren, dan gaan we een heel groot probleem krijgen als mens. Collectief, maar ook als individu. Want dit is een symptoom. Overgewicht is een symptoom. Net als een te hoge bloeddruk een symptoom is. Diabetes is ook een symptoom. Ademvaatziekte, noem het maar op. Als je een burn-out hebt, dat is ook een symptoom. Een symptoom van een leefstijl die niet in balans is. En de een die krijgt diabetes. De ander ontwikkelt obesitas. Een derde die valt gelijk dood neer. Maar er is wel iets aan de hand. En ik vind dat we dat moeten aanpakken. En op deze manier ga je dan niet de juiste richting aan geven, vrees ik. Nogmaals, ik zeg niet dat deze mensen niet hard werken en niet bezig zijn met hun gezondheid. Dat is niet wat ik zeg. Goed luisteren. Maar het beeld wat je hier schetst, dat klopt niet. En dan moeten we natuurlijk van die verstoringen geven, moeten we iets of iemand de schuld geven. En de ene keer is het het vlees, dan is het het brood, dan is het de boter. Dan is het, nou, weet ik veel, weet je. We hebben altijd iets nodig wat de schuld krijgt. En we hebben natuurlijk alle influencers op Instagram en alle social media die de hele dag met een sixpack lopen te shinen. En iedereen wil zo uitzien. En het lukt ons allemaal maar niet. Maar goed, wat deze mensen doen, dat is ook maar de vraag om er zo uit te zien. Ik denk namelijk dat dit ook niet gezond is. Wat ik zeggen, is dat dan de definitie van gezond? Natuurlijk niet. Al denk ik wel dat er een positieve kant zit aan de digitale tijd waarin we leven. Namelijk, er is wereldwijd attentie en aandacht voor gezondheid en voor gezonde leefstijl. En eigenlijk, ik bedoel, jullie zitten hier, vind ik superleuk om naar mij te luisteren. Maar alles wat ik vertel kun je ook gewoon gratis op het internet vinden. Dat is heel mooi aan internet. Alles is er gewoon. En ik denk dat het positief is. We zien dat het aantal wetenschappelijke publicaties over obesitas toeneemt. En dat heeft te maken met het feit dat wat we in de maatschappij zien beïnvloedt ook wat de wetenschappers doen. Ik denk dat maatschappelijke vraagstukken en de wetenschap steeds meer hand in hand met elkaar gaan. En onlangs is er dan een toegenomen interesse voor intermittent fasting. Ik hoor dat er sommige mensen hier geïnteresseerd zijn in intermittent fasting. Dit gaat niet over intermittent fasting. We trekken het eerst even wat breder. In vervolgedities kunnen we dieper inzoomen op intermittent fasting. Maar de basis moet eerst goed zijn. En om die basis goed te krijgen, vind ik de dingen die ik vanavond vertel het allerbelangrijkste. We zien ook dat de interesse in de wetenschap naar intermittent fasting toeneemt. Aan de linkerkant, daar staan we dan nu. Ik denk dat we even 5 minuutjes de boel kunnen laten bezinken. Neem even een slokje water of zo, pak een koffietje, want we gaan nog wel even door. En ik moet nog helemaal naar Maastricht, dus ik ga sowieso nog even een dubbele espresso pakken. 5 minuutjes pauze en dan gaan we om 15:15 gaan we weer verder. En waag het niet om stiekem naar buiten te gaan. I'll chase you. Tot zo. Goed, lieve mensen, we gaan door. Er is genoeg eten voor... Oh, zo meteen. We gaan naar... even terug naar de basis. En ik zie dat dit ook niet heel... duidelijk is, maar ik leid jullie er doorheen. Wat ik hier eigenlijk heb getekend is een soort van anatomische tekening van de mond naar de slokdarm, dat is eigenlijk de weg die je eten aflegt, naar je dunne darm, dan je dikke darm, uiteindelijk je endeldarm en dan je rectum, je anus. Dat is waar het eten je maag-darmkanaal verlaat. We gaan hier erin. En dan via de maag wordt het opgeslagen. En uiteindelijk komt daar alles wat niet nodig is eruit. Ik vertelde jullie over verschillende functies van eten. Weten jullie nog die jagers in het begin, jagers, verzamelaars, mensen?
waarvan we zeiden, die mensen hebben brandstof nodig, bouwstoffen voor de spieren, het eten moet ook lekker zijn. En daar is ook een sociale factor verbonden aan eten. We eten graag samen. En als ik het heb over eten is energie en bouwstof, dan kan ik het volgende kwijt. Nou goed, we gaan dit even mondeling doen. Energie. Eten is energie, right? Waar haal je je energie uit? Roep eens wat. Koolhydraten. Wat zijn koolhydraten? Suikers. Glucose. Eiwitten. En waar zijn die voor? Voor je energie? Voor je spieren? Wat nog meer? Vetten. Oké, ik hoor koolhydraten. Ik hoor eiwitten en ik hoor vetten. Interessant. Maar weten we ook wat dat is? Wat die dingetjes zijn? En vooral waar ze in zitten? Koolhydraten. Koolhydraten, en daar hebben jullie wel eens van gehoord, ja? Is hetzelfde als suikers. Precies hetzelfde. Waar zit dat in? Wat nog meer? Brood. Banaan. Fruit. Aardappel. Wat nog meer? Pasta. Jullie eten wel gezond, zeg. Geen candy bars. Geen energierepen. Geen blikjes cola. Geen energy drinks. Geen Red Bull. Geen koffie met suiker of thee met te veel suiker. Oké, maar daar zit het ook in. Wat hadden we nog meer? Vetten. Wat is dat? Vlees, vis. Ja, en wat doen vetten? Even een stapje terug. Wat doen? Toch net als boter doen. Ja. Dat is toch de reden waarom ik elke ochtend een plakje boter. Ja, en waarom? Volgens mij iets met je bloedstroming. Versnelt je bloedstroming. Als jij, wat had jij nodig voordat je ging trainen? Brandstof, oftewel energie. Ja. Toch? Ja. Ja, vetten zijn, dat is gewoon energie. Net eigenlijk als koolhydraten. Alleen net iets anders. En het interessante aan vetten is dat er twee keer zoveel energie in zit, iets meer zelfs nog, als in koolhydraten. Dus als ik een kilo vet heb en ik heb een kilo suiker, en ik zou dat allebei eten, dan zou ik met die kilo suiker zou ik, laten we zeggen, 50 kilometer kunnen wandelen. En met die kilo vet zou ik 100 kilometer kunnen wandelen. Je had een vraag. Daar komen we misschien zo meteen nog even bij. Goeie vraag. Eerst even naar de basis. Goed? Dus wat is voor het lichaam efficiënter om te eten? Om aan energie te komen. Vetten of koolhydraten? Waarom? Er zit meer energie in. En dat is ook de reden waarom dat het lichaam veel meer vetten kan opslaan dan koolhydraten. Je lichaam kan een halve kilo koolhydraten opslaan. Beetje in de spier, in de lever. Hoeveel vetten kan je lichaam opslaan? Heel veel. Staan er mensen van 200 kilo? 300? 400? Ja. En dat is ook logisch. Want vanuit de natuur streeft naar overleving. En als koolhydraten efficiënter zouden zijn, dan zou het lichaam wel ervoor zorgen dat je koolhydraten heel veel kon opslaan. Want als je een dag niet kunt eten, ja, dan zijn die koolhydraten, die 500 gram koolhydraten die we kunnen opslaan in de spieren en de lever, die zijn zo weg. Maar je lichaam kan heel lang op de vetten teren. Dus je lichaam vindt vetten heel fijn om te gebruiken als reservebrandstof. Tot zover de vetten. Maar waar zit die in? Boter. Boter, die vergeet je niet meer. Wat nog meer? Vis. Vlees. Noten. Goed zo. Chips. Koekjes? Koekjes kunnen vetten in zitten, zeker weten. Wat zit nog meer in koekjes? Suikers. Yes. Goed. En ik hoorde jou eiwitten zeggen. Wat zijn eiwitten? Bouwstoffen. Voor? Voor je lichaam, maar voor wat? Spieren. Wat nog meer? Weefsels. Heel goed. Wat is weefsel? Smart guy.
deze spieren met elkaar? Dat is een groep cellen. Cellen. Eigenlijk bijna alles in je lichaam, daar zitten eiwitten in. Je organen bestaan voor een groot deel uit eiwitten, je spieren. En vooral omdat je spieren uit eiwitten bestaan, zeggen mensen altijd pak die shake. Terwijl je kunt net zo goed een stukje vlees eten of zo, of anything else waar eiwitten in zitten. Eiwitten zijn hoofdzakelijk bouwstoffen. Koolhydraten zijn enkel en alleen brandstof, energie. En vetten, brandstof hebben we net gezegd, hè, maar ook bouwstoffen. En ik weet dat heel veel mensen bang zijn voor vetten, maar dat is helemaal niet nodig. Want vetten zijn, los van het feit dat ze energie zijn en reserveenergie, ook bouwstoffen van je cel. Want elk celletje van je lichaam heeft een wand, een wandje eromheen. Dat zorgt ervoor dat die cel, alles wat erin zit, dat het erin blijft, die vloeistof enzovoorts. En die celwand bestaat uit vetten. Je zenuwen bestaan uit vetten. Je hersenen bestaan uit vetten. Je hormonen bestaan uit vetten. Heel belangrijk. Heel veel hormonen bestaan uit vetten en of uit eiwitten. En ik denk zeker als je vrouw bent, en het is vaker dat vrouwen willen afvallen dan mannen, en dan gaan ze vaak weinig vetten eten enzovoorts, en opeens valt hun haar uit, stoppen ze met menstrueren enzovoorts enzovoorts. Dat komt onder andere doordat ze te weinig vetten eten. En dat vindt het lichaam niet fijn. Dus spaar nooit op die vetten. Zorg altijd ervoor dat je goede natuurlijke vormen van vet binnenkrijgt. Goede natuurlijke vormen van eiwitten. En voor koolhydraten geldt precies hetzelfde. Yes? Dat hebben we allemaal behandeld. En die koolhydraten en die vetten, die leveren dus energie, zei ik. En we komen nu langzaamaan bij een stukje stofwisseling. Hebben jullie wel eens van gehoord, toch? Stofwisseling of niet? Wat is het eigenlijk? Hoe snel jouw lichaam iets verteert. Hoe snel je lichaam iets verteert? Is dat niet vertering? Ja, zo. Wat is vertering? Iets verwerken. Iets verwerken, wat? Je voeding. Oké, dus we beginnen bij de vertering. Kunnen jullie nog herinneren dat ik zei de mond tot aan de kont? Dat, wat hier gebeurt, dat is vertering. Dus ik eet, het wordt afgebroken, dan wordt het opgenomen in mijn lichaam, dat is vertering. En dan vindt stofwisseling plaats. Metabolisme, moeilijke term. Verbranding. Want die eiwitten, die vetten en die koolhydraten, die moeten worden ingebouwd in het lichaam. En ik focus me even op de koolhydraten en op de vetten. Die zorgen ervoor dat energie vrijkomt. Hoe gaat dat? Je moet dat eigenlijk zien dat die worden in de celletjes. Dus als ze verteerd zijn en opgenomen zijn, worden ze naar de celletjes getransporteerd en er zitten fabriekjes. En die fabriekjes die zorgen ervoor dat die koolhydraten en die vetten worden afgebroken en omgezet worden in lichaamsenergie. En in de moleculaire vorm heet dat ATP, adenosine trifosfaat, is complex. Maar je moet het eigenlijk zien als een lucifersdoosje. En die lucifers, daar zit eigenlijk energie in. Want als ik hem aansteek, dan komt er een vlam en vuur is energie. En elke keer als ik hem aansteek, gaat er één lucifer uit dat doosje. En ik kan dat niet blijven doen, want uiteindelijk is de energie op. Dus om die lucifers aan te kunnen blijven steken, moet ik ze ook aanvullen. En dat doen de koolhydraten en de vetten. Elke keer als ik er eentje aansteek, wordt er nieuwe energie aangemaakt door koolhydraten, dan wel vetten. En als ik veel koolhydraten eet, dan komt er elke keer maar één nieuwe lucifer in dat doosje. En als ik vetten eet, dan zat twee keer zoveel energie in. Dus hoeveel lucifers? Twee. Heel goed. Jullie kunnen me nog volgen? Tot zover de scheikundeles voor vandaag. Dus dat is waar het lichaam uiteindelijk de energie uithaalt. En die energie wordt gebruikt om je arbeid te verzetten, om je trainingen te kunnen doen, enzovoorts, enzovoorts. Zo haalt je lichaam dat uit koolhydraten en vetten. In die energiefabriekjes, in de cel omzetten, in die lucifertjes, boom. Yes? Ik heb een vraag. Wat gebeurt als je lichaam die koolhydraten en vetten niet krijgt? Denk eens na. Je stopt met eten en dan? Yes, dus je stopt met eten en wat gebeurt er dan?
dan hebben we gelukkig, want moedertje natuur is heel slim, hebben we energie in de vorm van suikers opgeslagen in de spier en in de lever. Dus dat kan het lichaam vrijmaken. Maar vetten heb ik ook opgeslagen in de lever, in de spieren en onder mijn huid. Dus ik heb altijd een buffer. En ik kan in principe dagenlang zonder eten. Dat komt omdat je lichaam die energie uit vetten en suikers, koolhydraten, toch uit het lichaam zelf vrij kan maken. Want dat dan ook dat je bijvoorbeeld spieren afbreekt? Na verloop van tijd ga je uiteindelijk zo je spieren gaan afbreken, zodat je lichaam ook de spieren kan inzetten in de energiefabriek, zeg maar. En je lichaam kan spieren omvormen naar suikers. En dan wordt er steeds weer één lucifer in dat doosje toegevoegd. Maar in eerste instantie gaat je lichaam opgeslagen suikers, want daarvoor is die reserveopslag, en opgeslagen vetten gebruiken als energie. Je spieren ga je pas verbranden als je, laten we zeggen, 48 uur lang niet hebt gegeten. Daarom ben ik ook geen voorstander van extreem lang vasten. Je moet niet langer vasten dan 24, 36 uur. Dat is voor een andere keer. Hey, en die stofwisseling, hoe ziet die er dan uit? Stofwisseling, wat was dat ook alweer? Verbranding. Ja, dat zijn die lucifers. Hè? Het omzetten van vet en eiwitten in vet en koolhydraten in die lucifers. Wat we hier zien, we zien drie balkjes. Als wij rusten, die linkerbalk, dan is die stofwisseling hoog of laag? Yes. Dus jullie hebben best een lage stofwisseling op dit moment. Een lage verbranding. Waar vindt die verbranding plaats eigenlijk? In je hele lichaam, heel goed. Want elke cel heeft energie nodig. En waar vindt de meeste verbranding plaats? Maag. Waarom? Heb je net gegeten? Oké, dan vindt er wel verbranding plaats in je maag. Maar onder normale omstandigheden, als je rust, in je spieren. Je spieren en je hersenen. Je hersenen staan altijd aan. En je spieren, dat kun je eigenlijk zien als verbrandingsmotoren. En hoe meer spier dat je hebt, hoe meer verbranding. Ik maak wel eens een vergelijking met auto's. Als je een grote 8-cilindermotor hebt en die auto staat stationair te draaien, dan is die verbranding al hoger dan wanneer je een 3-cilindertje hebt, stadsautootje. Trap je hem op zijn staart, die 8-cilinder, nou goed, dan kun je om de 50 kilometer kun je tanken. En die 3-cilinder, ja, daar gebeurt niet heel veel. Die motor, dat zijn je spieren. Hoe groter de spieren, hoe meer verbranding. Zelfs tijdens rust. Dus als ik investeer in die motor, als ik investeer in mijn spieren, dan kan ik best wel gewoon een hele dag met mijn rechtervinger zitten klikken of op mijn telefoon zitten. Maar ik heb van nature al een grotere verbranding dan wanneer ik een klein motortje heb. Daarom is het ook voor iedereen van elke leeftijd belangrijk dat hij iets van krachttraining doet. Dat is een zijstraat. Als we rusten, verbranding laag. Ga ik lopen, dan stijgt die verbranding. Dat kun je je voorstellen, want opeens worden mijn benen actief. En doe ik dat dit bij, stijgt die nog iets meer. En ga ik nog actiever zijn, ga ik trainen, dan stijgt die verbranding nog meer. Waar haal ik de energie uit? Als ik rust, verbrand ik hoofdzakelijk vetten. Ga ik lopen, dan verbrand ik vetten en een beetje koolhydraten. En ga ik hard, dan verbrand ik vetten en nog meer koolhydraten. Dus je hebt die energie echt nodig. Wat bepaalt dan, ik heb er een klein beetje over verteld, wat bepaalt die stofwisseling, jouw verbranding? De makkelijkste verklaring kan ik eigenlijk uitleggen aan de hand van dit model. Man ten opzichte van vrouw. Vrouw aan de linkerkant, man aan de rechterkant. Mannen hebben per definitie een hogere verbranding dan vrouwen. Daarom zeggen ze ook, mannen moeten meer eten dan vrouwen. Calorieën, ik heb het toch nog een keer, sorry, in de mond genomen. Maar van mannen zeggen ze 2500 kilocalorieën per dag of zo, denk ik. Vrouwen 2000 of misschien 1800. Dat komt omdat de verbranding bij mannen hoger is. Dus er moet meer energie in dan bij vrouwen. Hoe komt dat, dat de verbranding bij mannen hoger is? Yes. Mannen hebben typisch meer spiermassa dan vrouwen. Dus die verbranding is ook hoger.
En waar gaat die verbranding dan naartoe? Kijk even naar deze kant, dan hoef ik niet in de beamer te zitten. Dit zijn de verschillende componenten waar de verbranding uit bestaat. Dit is het grootste deel van de verbranding, zie je dat? Dit is de basale stofwisseling, de standaardverbranding. Dit is het stationair lopen. Dit is het grootste deel van de verbranding. Dan gaat er nog een deel naar mijn stofwisseling. Dat is eigenlijk maar een klein deel. Hè? Dus die maag die gebruikt eigenlijk helemaal niet zoveel. Zie je, Sanelva? En als ik ga sporten, dan komt er nog iets bovenop. Maar niet meer dan dit. Het komt omdat ik, goed, als ik een intensieve atleet ben, dan sport ik misschien 3-4 uur per dag. Maar ik sta 24 uur per dag sowieso aan, of ik sport of niet. Dus het feit dat je aanstaat, betekent al dat je al verbranding hebt. Je stofwisseling hoef je ook niet aan te zetten door te eten of zo. Dat soort geintjes, dat bestaat allemaal niet. Je staat altijd aan. Als je niet aanstaat, ben je dood, is er geen verbranding. Voor de rest is er altijd verbranding. Yes? Dus elke 6 uur eten om je verbranding hoog te houden, zoveel, niet meer. Staat altijd aan. Sporten doet een beetje erbovenop, stofwisseling doet een beetje erbovenop. En daarom is het zo belangrijk om te investeren in die spiermassa, want je staat altijd aan. En hoe groter die spiermassa, hoe hoger deze balk wordt. En hoe groter je spiermassa, hoe groter die ook weer wordt. Duidelijk? Goed, ik ga jullie nog een paar dingetjes... Ja, de vraag is dus of genetica ook, je aanleg ook kan bepalen waarom dat één iemand bij dezelfde hoeveelheid eten, waarom dat één iemand dan dunner is dan de ander. Kijk, hoeveel je eet is één ding wat van belang is, maar wat je eet is natuurlijk ook heel erg van belang. Daarbij geldt ook nog eens hoe je beweegt, dat zagen we net. Maar natuurlijk is het zeker waar dat genetica een rol speelt. Er zijn mensen die een aanleg hebben voor een iets snellere stofwisseling. Er zijn mensen die aanleg hebben voor een iets tragere stofwisseling. Er zijn mensen, dat is een heel klein percentage, maar er zijn mensen die gewoon echt een hele langzame stofwisseling hebben. Dat kan genetisch bepaald zijn. Maar dat kan bijvoorbeeld ook te maken hebben met je schildklier. En als je een schildklieraandoening hebt, wat niet genetisch bepaald hoeft te zijn, wat ook gewoon een gevolg kan zijn van je leefstijl, je schildklier is eigenlijk de thermostaat en die bepaalt hoe hoog die verbranding is. Als die thermostaat hoger draai, mijn vrouw zet hem altijd zo op 21 graden thuis, dan draai ik hem altijd weer terug. Dat is de schildklier. En er zijn mensen die door hun leefstijl, bijvoorbeeld doordat ze constant aanstaan, doordat ze constant druk bezig zijn enzovoorts, op een gegeven moment kan dat organen beïnvloeden, waaronder de schildklier. En dan zegt hij van, doe maar even rustig. Haal die verbranding maar even omlaag. En als die verbranding dan opeens lager is en je blijft eten, dan kan het gebeuren dat je daardoor ook weer aankomt. Dus het is niet zo zwart-wit. Ik probeer alles altijd uit te leggen aan de hand van modellen en voorbeelden uit, ja, goed, de echte wereld. Het lichaam is natuurlijk ook de echte wereld. Maar er zijn heel veel factoren die van invloed zijn op je gezondheid. Waaronder de manier waarop je eet. En dat ga ik je hier laten zien. Kijk, we zien hier een kubus met 6 kanten. Yes? En als ik die kubus uit elkaar haal, ik snij hem zo en zo door, dan ontstaan er hier 8 blokjes. Jullie zien, als het goed is, dat als ik die 8 blokjes weer bij elkaar, aan elkaar klik, dat dat dezelfde vorm heeft. Ja? Of niet? Ik probeer je niet om de tuin te leiden. Nu, stel dat dit een brokje eten is. En dan ga ik kauwen en dan gebeurt er dit. Kun je iets bij voorstellen? Hè? Okay. Stel, ik heb 2 bakken met water. En dit zou een suikerklontje zijn. En dit zou datzelfde suikerklontje gedeeld door 8 zijn. Ja? En ik gooi die in bak 1 en die 8 gooi ik in bak 2. Welke zou sneller opgelost zijn? De linkerkant of de rechterkant? Links. Iemand rechts? Oké, daar ben ik heel blij mee. Dan mogen jullie blijven zitten. Dat klopt.
En dat komt doordat het water hier natuurlijk op alle kanten kan inwerken. En dan is het sneller opgelost. Als je een suikerklontje in een lauwe thee wil oplossen, ga je hem ook prakken vaak. Of zo, probeer hem kapot te maken, zodat hij sneller oplost. En zo werkt het met eten ook. Als jij grote brokken doorslikt, gaat je verteringsstelsel heel veel moeite krijgen om dat te verteren. Help je lichaam kauwen. Maak het klein. Dan heb je minder snel buikpijn. De voedingsstoffen worden ook beter opgenomen. Het is heel simpel. 30 tot 40 keer kauwen per hap. Niet voor de televisie. Samen met elkaar aan tafel. Ai, en dan is er nog iets. Dan is er nog iets wat je kan helpen. Want wat we eigenlijk willen is als we gegeten hebben. Veel mensen kampen ermee dat hebben ze gegeten. En 2 uurtjes later, oh, maar ik heb alweer honger. En dat gaat je niet helpen. Ja, maar je houdt je ook niet meer aan mijn eetpatroon. Ik probeer het wel. Dus heel snel weer opnieuw honger. En hoe komt dat? Dan is de kans groot dat je het verkeerde eet. En als je op gewicht wil blijven het hele jaar door, is dat niet handig. Kun je nog herinneren die golfbeweging? Die hoort eigenlijk zo te lopen. Maar als je elke 2 uur opnieuw honger krijgt, gaat die op enig moment wel zo. Zeker als je ook nog eens het verkeerde eet. Dan gaat hij niet zo, maar dan gaat hij recht naar boven. Hoe komt dat? Dat heeft onder andere te maken met wat je eet. Ik heb hier een appeltje en hier heb ik een glaasje water getekend. Als wij dat appeltje eten, op moment 1 en op moment 2 dat glaasje water drinken, welke zou sneller uit de maag verdwenen zijn? De appel of het glas water? Aan wie denkt de appel? Heel goed, jullie mogen weer blijven zitten. Natuurlijk, die appel die blijft veel langer in je maag zitten. Het glaasje water dat is al vloeibaar, die appel moet eerst nog gekauwd worden, 30 tot 40 keer. Dan komt die in de maag, dan komen die brokjes in de maag en die maag die gaat dan nog verder malen tot een pulp. En pas als het een pulpje is, als het echt een beetje smoothie-achtig is, dan pas denk je maag, nu is het fijn genoeg om hem door te laten. Dit is de vertering waar we het over hadden. Dan laat de maag hem door naar de dunne darm en daar worden de voedingsstoffen pas opgenomen. Maar dan gaat hij ook weer dicht. En als datgene wat dan verder naar beneden schuift weer fijn genoeg is, gaat hij weer even open. En dan wordt het weer opgenomen. Gaat hij weer dicht. Totdat die hele appel verdwenen is. Waar heeft dit betrekking op? Dit heeft betrekking op wat we noemen de voedingsmatrix. We hebben eigenlijk 2 typen voedsel. Vast voedsel en vloeibaar voedsel. Vast voedsel, dat blijft langer in de maag zitten. Vloeibaar voedsel gaat sneller uit de maag weg. Duidelijk? Dan is er nog 1 ding wat van belang is. De samenstelling van het eten. Waar hadden we het net over? Koolhydraten, vetten, eiwitten. Yes? Dat bepaalt onder andere de samenstelling van het eten. We gaan er niet te diep op in. Als ik koolhydraten eet, dan worden die heel snel door de maag doorgelaten. Betekent dat je maag snel leeg gaat. Dus snel opnieuw trek. Eet ik vetten en of eiwitten, dan blijft die maag veel langer dicht. Eiwitten en vetten zijn veel verzadigender dan koolhydraten. Duidelijk? Dus je snapt nu ook waarom al die afvalproducten, die Weight Watchers en zo, als je op de verpakking kijkt, heel veel eiwitten in zitten. Want die houden je lekker lang vol. Krijg je een lekker lang vol gevoel van. Die eiwitsoepen en eiwitshakes en eiwitrepen. Blijf er lang vol van zitten. En dat is een trucje wat op de korte termijn misschien helpt om je honger onder controle te krijgen en een paar kilo's te verliezen. Maar op de lange termijn, dan gaat het heel erg tegen zitten. Elke keer weer die aardbeien, bananen of vanille shake. Je wil uiteindelijk ook lekker eten, volgens mij. En nu wil het toeval dat die eiwitten en die vetten, die kunnen we ook gewoon uit normaal eten krijgen. Weet je nog? Hebben jullie me net mee geholpen? Super simpel. Zorg in de basis voor voldoende eiwitten en voor voldoende vetten. En die koolhydraten die mogen er best bij. Natuurlijke bronnen. Dan kom je al een heel eind op weg. Dus
vast voedsel, vloeibaar voedsel. Even goed onthouden. Eiwitten, vetten, koolhydraten ook even goed onthouden. Kijk, en shakes, die zijn een soort van vloeibaar, tussen vloeibaar en vast in. Hè? Of yoghurt of kwark of zo, zit een beetje tussenin. Maar omdat er dus weer veel eiwitten in zitten, zijn ze wel weer meer verzadigend. Ja? Dus het is een samenspel van voedingsmatrix, samenstelling en dan nog kauwen erbij. 5 simpele stappen. 5 simpele eerste stappen om tot een betere gezondheid te komen. Kauw op je eten 40 keer, 30, 40 keer per hap. Eet zoveel mogelijk echt eten, vaste maaltijden. 3 keer per dag, in de ochtend, in de middag en in de avond. Geen juices, geen sapjes, geen kuurtjes. Gewoon 3 keer per dag goed eten. Delicious and nutritious. Eet voldoende eiwit. Ben ook niet bang voor vetten, want die vetten die zorgen voor je hormoontjes, voor je hersenen, voor je zenuwcellen. Probeer bij elke maaltijd iets van groente of fruit te nemen. En beweeg 7 dagen per week. Als je 60 minuten per dag beweegt, weten we nog die 7000 tot 9000 stappen voor vrouwen. Dat was om en nabij 7 kilometer voor vrouwen, 9 tot 12 kilometer voor mannen. Nou, als je 60 minuten actief beweegt, als ik ga lopen, dan kan ik in 60 minuten 5 kilometer lopen. Dan heb ik nog 2 kilometer wat ik gewoon tussen de bedrijven door kan meepakken. Voor mannen dan ietsje meer. Sporten gaat je al helemaal een eind op weg helpen. Het zijn eigenlijk 5 eerste simpele stappen om tot een betere gezondheid te komen. Maar ook tot beter gewichtsregulatie. Een betere gewichtsbeheersing gedurende het jaar. Niet meer die, wat zei je, hoeveel kilo die schommeligen en zo, wat je zei. Ja, in het begin zei je toch, ja, kom op bij. Hoeveel weeg je? Nu? Ja. Nu 65. Is dat aan de onderkant of is het aan de bovenkant? Dat is aan de onderkant. Oké. 65,5 zei je? Ja. Ja, dus dan heb je eigenlijk tot de 68. Ja. Mooi gewicht om off-season op rond te lopen. Oh, je moet nog verder omlaag. Dus die 10 kilo die moet... Begin maar even bij de basis, ja? 3 kilo. Ah, 4, voordeel van de twijfel. Dit is waar we naartoe moeten met z'n allen. Iedereen. Die hunter-gatherer, die jagers-verzamelaars, die in de winter ietsje zwaarder zijn, in de zomer ietsje lichter, maar niet veel meer dan 3 kilo verschil. En gemiddeld gezien, over 5 of 10 jaar, is het lichaamsgewicht constant. Dus balance, that's the key. Je mag absoluut genieten. Ik wil ook niet zeggen dat als je met gezondheid bezig moet zijn, dat je niet mag genieten. Ik heb volgens mij eigenlijk ook maar heel weinig over gezondheid gehad. We hebben het over eten gepraat en over lekker en samen en sociaal. Dat is de essentie van met gezondheid bezig zijn. En dan hoef je niet meer te denken aan de gezonde component. Maar je moet wel weten wat de juiste keuzes zijn. En dat komt niet uit die bovenste 5% van die piramide, maar de basis leg je in die onderste 95%. Dank jullie wel voor jullie aandacht allemaal. Stay healthy, enjoy health. We gaan verder met een Q&A. Ook enkele nieuwe edities gepland. We gaan het nog hebben over de weight cut. We gaan het nog hebben over hydratie, dat is specifiek voor vechters. We gaan het nog hebben over intermittent fasting en much more. En wij starten maandag, voor de mensen die dat interessant vinden. Kijk, veel mensen, de feestdagen komen er weer aan. En veel mensen denken van, ah, 2 januari, dan begin ik weer en dan weten we wat er gebeurt. Want 15 januari of zo is het weer klaar. En ik denk dan, weet je hebt nu nog 4 weken tot aan de kerstperiode, tot aan de kerstvakantie, je hebt nog 4 weken. Als Ilias in 3 weken 8 kilo kan afvallen, dan, weet je, dan kan er heel veel gebeuren in 4 weken. Het is nooit te laat om te starten. Sterker nog, elk moment is het juiste moment om te beginnen met leefstijlveranderingen. Elk moment, het hoeft maar heel klein te zijn. 30 keer kauwen, als je dat te moeilijk vindt, ga je gewoon 5 kilometer lopen. Vind je dat niet zo interessant, kook dan 3 maaltijden, vaste maaltijden, en laat die shakes achterwege, haal je vetten uit goede bronnen, je eiwitten, kolen. Maak het klein, maak het simpel, het hoeft niet extreem. En kijk wat er over 4 weken gebeurt. We beginnen maandag. Ik wil jullie uitnodigen om mee te doen als jullie dat leuk vinden. We gaan dat aan de hand doen van intermittent fasting.
heb daarvoor een e-guide geschreven, die is op de website te downloaden. En na de feestperiode kunnen we gewoon doorgaan, weet je. Uiteindelijk voor de mensen die kerst vieren is maar 3 dagen, 4, 5, 26, dan heb je nog een week tot oude nieuw, is maar 1 dag. Waar praten we over? Ga gewoon door. Je hoeft niet elke keer opnieuw te beginnen, je gaat gewoon door. En je mag best wel even pauzeren. Thanks guys for being here. Let's ask questions. Wie wilde iets vragen? Ik heb een klant en een probleem is een beetje met het balance is key. Die heeft geen balans, maar dat is dus niet omdat hij zelf de balans niet wil, maar dat is gewoon door werk. Omstandigheden kan hij geen balans vinden in het vroeg opstaan, overdag leven en dan 's avonds gaan slapen. Zijn balans is dan eigenlijk denk ik in de nacht werken en overdag slapen. Maar heeft dat veel invloed op stofwisseling en heeft dat ook heel veel invloed op een bepaalde voedingspatronen die je dan moet aannemen? Ja, dus als je eigenlijk een nachtbraker bent of een nachtelijk ritme hebt, want dat is wat, waar je het over hebt, hè? Per definitie ben je dan eigenlijk screwed. Dat is sowieso problematisch. Ja? In de natuur zijn er nachtdieren en zijn er dieren die overdag horen te leven. En de mens is een. We hebben geen nachtogen. Dus we zijn gewoon een dier dat overdag hoort te leven. Dat wil niet zeggen dat je daar niks meer aan kunt doen. Want de natuur, je lichaam houdt ook van ritme. Ritme en regelmaat. Dus het is het allerbelangrijkste dat je een duidelijk ritme hebt. Een duidelijk regelmaat. Waar je dus op dezelfde momenten opstaat, elke dag. Op dezelfde momenten bij voorkeur om en nabij je eten pakt. Je beweging inplant als het kan, enzovoorts. Dat geeft in ieder geval iets van counterweight. Om de negatieve effecten van het nachtleven tegen te gaan. Ja, ik heb dus met hem gekeken naar zijn slaap. Op zich, hij slaapt dus gewoon 8 uur per dag. Minimaal. Alleen, hij heeft dan 2 dagen vrij in de week. En op die dagen slaapt hij wel in de avond en wordt hij wel overdag wakker. Dus, maar wordt het dan ook direct verstoord? Ja, hoe vaker je switcht, hoe meer het verstoort. En nogmaals, per definitie ben je eigenlijk screwed als je met nachtdiensten werkt. Daar kan ik niks aan doen. Ik zou liever willen dat het anders was voor de maatschappij waar we in leven, maar dat is nou eenmaal zo. En als je kijkt naar mensen, noem een Freek Vonk, die reist over de hele wereld. Die gaat naar links, naar rechts, naar boven, naar beneden. En hij zit vaak maar 3 weken ergens en dan komt hij weer terug. Wat we bij hem doen, is dat we met intermittent fasting zijn bioklok synchroniseren. Maar het voordeel daarvan is, dat wil dus zeggen, je bioklok is ook afgestemd op je eetpatroon. Dus jouw lichaam weet, als ik 's ochtends onder normale omstandigheden, als ik 's ochtends wakker word, dan krijg ik binnen nu en 45 minuten iets te eten. En over 4 uur krijg ik weer iets te eten, 5 uur, 6 uur later weer iets, en dan 2 uur later is het tijd om naar bed te gaan. Dat weet je lichaam. Je lichaam heeft geen klok, kan niet klok lezen. Maar er zijn hormonen die daarbij helpen. Daglicht, exposure, et cetera. Met intermittent fasting kun je met de maaltijd timing kun je daarop inspelen. Beweging kun je er ook mee op inspelen. Maar iemand als Freek, die gaat dan 3, 4 weken gaat hij naar Canada. En daar pakt hij na 2 dagen zijn normale ritme weer op. Is hij 4 weken daar en dan komt hij terug, resetten. Dus dan is dat best wel een lang tijdsbestek waarin je toch weer een normaal ritme kunt pakken. In zijn reset, wat doe je dan specifiek? Dat je ook niet zijn financiële controle verstoort? Ja, kijk, de details, daar moeten we op een ander moment even over hebben. Maar dat zijn trucjes, wat ik maar wil zeggen, waarmee je de bioklok als het ware kunt resetten. De moraal van het verhaal is, als je met nachtdiensten werkt, dan dat is gewoon niet heel prettig voor je gezondheid. En je lichaam houdt van ritme en regelmaat. En als deze persoon dan in het weekend ervoor kiest om naar een normaal ritme te gaan, dan weet je gewoon dat je 3 dagen ongeveer weer aan het passen bent voordat je in het nachtritme komt. Dan heb je nog 2 dagen en dan ga je weer terug naar normaal. Het zijn keuzes van het leven. Ik kan er niet meer van maken. Zoveel mogelijk binnen de middelen die je hebt, wel ervoor zorgen dat je ritme hebt.
wat ik net zei. Eet op dezelfde momenten, beweeg op dezelfde momenten, ga op dezelfde momenten naar bed. Sta op dezelfde momenten en pak je 8 uur slaap. Alsjeblieft. Ik heb een vraagje. Wat is het maximale wat je aan gewicht mag verliezen per week? Om ervoor te zorgen dat je vooral op je vetten zit. Zoals echt, omdat je bijvoorbeeld spieren verliest. Je ziet wel eens dat mensen bijvoorbeeld 4 kilo in de week verliezen. Wat is dan eigenlijk een gezond gewicht om wekelijks te verliezen? Ik zeg altijd, slow and steady wins the race. En het is niet te voorspellen wat iemand kan verliezen per week. Bij mijn cliënten hanteer ik altijd tussen de 80 en 150 gram per week. Dat is niet veel, hè? Maar wat is het maximale? Nee. Wat hanteer je? Maar het kwam ook niet zo snel erbij, moet je je bedenken. Soms verliest iemand 500 gram, misschien een kilootje, maar daarbuiten gaat het, dat is bijna niet mogelijk. Dus eigenlijk niet meer dan een kilo per week, om ervoor te zorgen dat je niet op andere vlakken, zeg maar, inlevert. Ja, kijk, als je een goed eetpatroon adviseert, ik weet niet of je met cliënten werkt. Ja, maar niet met voeding. Als je een eetpatroon adviseert dan en het eetpatroon is goed, dan kun je niet aan spiermassa verliezen. Dat zou niet mogen. Dan is het eetpatroon goed, niet goed. Dan kom je tekort aan iets. En veel mensen denken, als ik moet afvallen, dan moet ik minder calorieën gaan eten. Dat hebben we allemaal wel eens gehoord. En dan gaan we opeens 800 kilocalorieën per dag eten. Dan val je vanaf. Ja, op de korte termijn wel. Maar los van het feit dat je vet verliest, 2/3 daarvan is vet, 1/3 is spier. En je kunt niet de rest van je leven op 800 kilocalorieën blijven leven. Dus je zult een eetpatroon moeten ontwikkelen dat je helpt vet te verliezen. En als dat eetpatroon voedzaam is, gaat je lichaam wat overtollig is loslaten en je spiermassa behouden. Blijf ook bewegen. Als je krachttraining doet, krijg je die externe prikkel om spiermassa aan te maken. Dat is ook belangrijk hierbij. Het is niet alleen maar eten, het is en. Maar op het moment dat je spiermassa wil aanmaken, dan zou je daarvoor ook meer moeten eten. Is het dan iets waar je dan laag zit in je voeding, dat je dan ook automatisch voor een deel afneemt in je spieren? De vraag is of je meer moet eten als je spiermassa wil aanmaken, of zou je anders moeten eten? Dus probeer meer naar kwaliteit te kijken in plaats van kwantiteit. Ik werk met niemand waarmee ik werk. Ik heb al 10 jaar geen calorieën meer geteld. Calorieën bestaan bij mij niet. Calorieën werken ook niet. Want als calorieën zouden werken, als dat echt zou werken, dan zou iedereen gezond zijn. We kennen 100 jaar pas de calorie. Om en nabij. Hè, sinds de intrede van de voedingswetenschap. En we denken dat dat een middel is waarmee we grip krijgen op onze gezondheid. Maar als dat zo was, I mean, what's going on? We worden er niet gezonder op. En bovendien, de mensen die ik liet zien op die afbeelding, die hunter-gatherers, die tellen geen calorie. Die hebben nooit gehoord van een calorie. En die lijn die loopt die kant op, die loopt niet die kant op. Dus ga meer voor kwaliteit in plaats van te veel bezig zijn met, we hebben maar een beperkt 1 vat aan energie waar we uit kunnen putten. We moeten daarvan werken, we moeten daarvan sporten. En ik heb geen zin, ik heb echt de kracht niet, ook nog met een weegschaal. En dan in mijn iPhone, ik heb 300 gram havermout omgerekend keer zoveel kilocalorie. Kost me echt te veel moeite. Het is niet meer leuk. Enjoy health. Eten moet delicious en nutritious zijn. Maak het weer leuk. Denk er eens over na. Ga voor kwaliteit. Hier zag ik een vraag. Ja, wat kan dan, wat is dan zeg maar een ander houvast waar je op kan letten in plaats van die calorieën tellen? Ja, ik heb je eigenlijk 5 basistips meegegeven. En ik denk als je daar al mee aan de slag zou doen. Als je het juiste eet, en ik zeg niet dat het makkelijk is. Het is simpel, maar niet per se makkelijk. Maar als je het juiste eet, gaat je lichaam op enig moment zeggen van vol. En dan mag je stoppen. Als je de verkeerde dingen eet, en de verkeerde dingen zijn vaak ook dingen die waar de smaak bij gemodelleerd is, kunstmatige smaakstoffen, noem het maar op. Dan worden bepaalde verzadigingsmechanismen omzeild. En dan pik je lichaam die signalen niet op. En daarom gaat het terug naar de basis. Kook
echte maaltijden. Kook zelf zoveel mogelijk. Weet wat er in je eten zit. Het is niet altijd makkelijk. Hè? Het is heel eenvoudig, maar niet altijd makkelijk. Maar dat is wel de basis. Ik kom weer even bij, hij is er tussenuit, bij Ilias. Neem mij ook eentje mee alsjeblieft. Ik zei ook tegen Ilias toen hij zelfs in de cutfase, ik zeg eet maar gewoon totdat je vol zit. Je hebt de energie nodig om te kunnen trainen. Maar mensen zijn bang om te eten totdat ze vol zitten. Om te denken van, dan zit ik vol. Maar als je vol zit, dan weet je dat het genoeg is. En dan kun je ook 5 uur lang zonder eten. Je hoeft niet elke 2-3 uur te eten. Of shake je tussendoor, want ik stofwisseling hoog houden. Nee. Ik pas dat soms toe, maar dat zijn hele specifieke casus. Mensen in de vrije natuur eten in de ochtend. Dan als de zon op het hoogste punt staat. En 's avonds bij het vuur. En dan gaan ze slapen. Heel simpel. And you will survive. Kijk, misschien krijg je een keer iets van honger of zo. Dan ga je niet dood. Je hebt, als het goed is, reserves. Daar kun je ook opteren. 3 goede maaltijden per dag. Complete maaltijden. Waar goede vetten in zitten, goede eiwitten in zitten. Er mogen ook koolhydraten in zitten. Groente of fruit erbij. Probeer het. Eerst proberen en dan kijken wat gaat er mis en waarom gaat het mis. Als je een houvast nodig hebt, dan ben je al heel veel in je hoofd bezig met eten. En dan wordt eten een strijd. En ik zou het zo fijn vinden als we met z'n allen gewoon echt kunnen genieten van eten. Go give it a try. Hoeft niet in 1 keer goed te gaan. It's a journey. Ik heb ook net nogal gehoord een beetje over intuïtief eten, zoals ik het begrepen heb. Maar een vraagje daarin is wel van, je geeft aan wanneer je vol zit, dan moet je stoppen met eten. Maar wat ik heb begrepen, is dat het voor je hersenen 20 minuten duurt voordat je echt soort van opslaat dat je vol zit. Dus hoe zit dat dan precies? Smart, heel goed. Ik denk dat mijn computer bijna gaat uitvallen, maar... Dus de vraag gaat eigenlijk erover, ja, het duurt toch 20 minuten voordat je... En daar was de computer. Weg, ja. Het duurt 20 minuten voordat je het gevoel krijgt dat je vol zit. Kun je nog herinneren dat ik zei 30, 40 keer kauwen? Wat gebeurt er als je 30, 40 keer koud? Eet je dan snel of langzaam? Oké, dat is al 1. Op het moment dat ik vetten en proteïne eet, dan blijft die maag sowieso al langer dicht. Kijk, wat gebeurt op het moment dat ik eet? Dan gaat die klep op een gegeven moment hier open. En dan worden de voedingsstofjes die worden opgenomen in de dunne darm en dan worden hormonen vrijgemaakt. En het duurt 20 minuten voordat die hormonen in mijn hoofd aankomen. Terwijl er dus al eten is. Er zit al eten in mijn buik. Het duurt ongeveer 20 minuten voordat die hormonen in mijn hoofd aankomen. En zeggen, oké, je kunt nu stoppen met eten. Er zit eten in je darm. We hebben eten gedetecteerd. Het duurt 20 minuten. Dus eigenlijk heb je 20 minuten de tijd om gewoon zoveel te eten als je wilt. Dus als jij zit te schuiven voor de televisie. Oh, nog een bord. Hoppa, weet je, kalma. En combineer dat met kwalitatief goed eten, wat ook je verzadiging stimuleert, waardoor je langer het gevoel hebt dat je vol zit. En dan ben je eigenlijk klaar. Gewoon heel simpel terug naar die basis weer. Wat is jouw mening over cheat days? Over cheat days? Ik hoop dat je er geen vast in kan, denk ik. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat ik zelf nooit verkeerde dingen, zal ik het maar noemen, eet. Maar als je bijvoorbeeld standaard gewoon de zaterdag bijvoorbeeld, dat je heel de week gewoon strikt aan je voeding houdt en zaterdag ga je gewoon even lekker lopen. Maar strikt klinkt eigenlijk al alsof je er moeite voor moet doen, alsof het een straf is. En als je dus cheat days inbouwt, dan... Daarmee impliceer je dat je een uitlaatklep nodig hebt voor iets wat eigenlijk zwaar is. Dus ik moet even afreageren, want eigenlijk is het te zwaar. En ik vind dat je daarmee geen goede relatie met eten ontwikkelt. Ik heb liever dat je gewoon denkt van, ik heb nu zin in die milkshake en dan pak ik hem nu. Omdat het kan, omdat je 9 van de 10 keer de juiste keuzes maakt.
In plaats, want anders ga je uitleven naar die zaterdag. En dan wordt zondag tot en met vrijdag wordt gewoon een straf. En voordat je het weet, zeg je op vrijdag, ja, het is weekend. Ja. Weet je, morgen is eigenlijk cheat day, maar vandaag, het is toch weekend, weet je. En dan is het donderdag, is het opeens bijna weekend. En woensdag is de week door midden, dus ja, weet je, dan gaan we halverwege de week vieren. Nee. En voordat je weet, ben je alleen nog maar maandag en dinsdag bezig. Want zondag, dan verlengen we het weekend gewoon. Ja. Maar waarom ik het vraag? Want, tenminste, dat had ik persoonlijk dan. Het was wat je net aangaf, zeg maar, van als je ergens zin hebt, dan moet je het gewoon eten. Dat liep zeg maar uit de hand en toen kwam ik op die 71 terecht. dat is wat ik vraag. Maar kijk, bro, want ik heb er geen moeite mee om zeg maar maandag tot vrijdag strikt aan mijn voeding houden en zo. Dat is geen probleem voor me als ik maar weet, een beetje kan genieten kijk, die zaterdag. Kijk, ik vind dat elke maaltijd genieten moet zijn. Ja. En als jij droge broccoli, ik weet niet wat van diëten, dat je droge broccoli, ik schat dat het droge broccoli droge kip is en droge rijst, dat het zoiets strikt is voor jou. Valt wel mee eigenlijk, valt wel mee. Oké. Okay. Laat ik het zo zeggen, de reden dat ik het van maandag tot vrijdag volhou is omdat het best wel gewoon chill dieet is. Oké. Okay. Alleen ik ben gewoon iemand, ik hou echt vooral chocola. Chocola. Maar dat mag ook, weet je. Heel de dag door. Dat mag ook, maar ik denk het belangrijkste wat ik hier wil zeggen is, je zou moeten zorgen dat elke maaltijd gewoon lekker is. Lekker en voedzaam, maar lekker is super belangrijk, want anders ga je het niet volhouden. Dat zeg je zelf ook eigenlijk. En kies voor jezelf gewoon 1 of 2 eetmomenten. Niet dagen, maar eetmomenten per week. En als je dat intuïtief kunt doen, dat zou ik het liefste zien. Maar als je voor jezelf zoiets hebt van, dit helpt mij en ik kan dit op de lange termijn doorzetten. Volhouden vind ik een verkeerd woord, want dan klinkt het ook weer als strijd. Ik kan het gewoon op deze manier doorzetten. En ik blijf binnen die bandbreedte, dan is het ook oké. Okay. Maar ik ben persoonlijk geen voorstander van cheat days, omdat dat wordt heilig gemaakt. En dan voor je het weet is het hek van de dam, want dan is het woensdag weekend. Ja, duidelijk. Ja, kun je iets vertellen over zeg maar de werking van je stofwisseling en vertering? En wanneer je eigenlijk, wanneer de alarmbellen zouden moeten afgaan bij jou, dat je het idee hebt dat het niet goed werkt intern? Ja, dat is heel moeilijk te zeggen wanneer het niet goed gaat. Precies. Heel veel mensen luisteren niet naar hun lichaam en kunnen niet naar hun lichaam luisteren. Niet meer wellicht. En begrijp me niet verkeerd. Mensen die verkeerde voedselkeuzes maken, zijn het niet zelf schuld. We leven in een omgeving waarin we constant verleid worden. En de gezonde keuzes, die zijn vaak niet even betaalbaar. Die zijn niet even gemakkelijk te krijgen en ook vaak niet even lekker. Als de ongezonde. De voedingsmiddelenindustrie weet heel goed waar wij van houden. Die pompt dat vol met dingetjes die wij heel lekker vinden. En dan kom je er niet vanaf. En daardoor raakt je hele systeem overhoop. En dat maakt het ook heel moeilijk om te luisteren naar die feedback die je lichaam eigenlijk zou moeten geven. Je omzeilt die feedback. Maar het is niet dat er symptomen ontstaan waardoor je... Kijk, wat ik net zei, obesitas is feitelijk een symptoom. Aanhoudend overgewicht is een symptoom. Ja. Op het moment dat mensen de toegang zouden hebben, en dat is iets waar ik aan het werken ben, om bijvoorbeeld 1 keer per kwartaal een bloedcheck te doen bij zichzelf thuis. Gewoon simpel met een vingerprik. Kijken naar je, hoe zit het met je vetten, je vitamine, je bloedsuiker. Ik vraag het via de app op. Dan kun je in ieder geval op basis van data zou je kunnen zien hoe het ervoor staat. En als je ziet, oh, mijn bloedsuiker is eigenlijk te hoog, dan weet je echt dat je er iets aan moet doen. Misschien zie je niets aan de buitenkant. Maar de uiterlijke gezondheid zegt niet alles. Er zit ook, gezondheid zit ook van binnen. Maar in principe bloedprikken. Dat kan. Daar kan heel veel uitgehaald worden. Maar dat vindt niet iedereen even makkelijk en even fijn. En als je dat via de huisarts moet doen, is dat ook vaak. Zegt hij van ja, maar je bent gezond meneer, dus ik zie geen reden. Als ik het lastig vind om naar je lichaam te luisteren, zou dat wel, zou dat je zeker verder kunnen helpen. Algemeen vraagje, zeg maar, voor jou en Saïd. Wat is jouw voornaamste reden, zeg maar, dat je voor hem, voor Ludidi hebt gekozen om samen mee te werken? Ja, zo kennis, hè. Ik weet dat het allerbelangrijkste is, denk ik, voor
trainers, of nou het vechtsport is, voetbal of wat dan ook. Ik denk dat je puur specifiek op je eigen vakgebied moet blijven. Maar voornamelijk met mensen moet gaan werken die kennis hebben voor de andere aspecten die je nodig hebt. En dat is een hele belangrijke. Wat wij vroeger hadden, ja, dan werk ik met zo'n atleet en hoorden wij vroeger van onze trainers weer. Ja, afvallen, hij moet het zo doen. Weet je wat, niet eten en voornamelijk slaan, dat soort dingen. Ja, dan ga je een afvaltrekening, ben je in Japan en dan zie je dat zo'n jongen bijna helemaal kapot gaat. Maar wij wisten niet beter, weet je. En wij wisten gewoon niet beter. En dat is ook met krachtsport, weet je. Tegenwoordig heb je krachttrainers, je hebt voedingsdeskundigen. Ja, en ik denk dat zijn wel de mensen die wij wel nodig hebben voor onze jongens. Die veel meer weten wat ze moeten eten. Wat is een toevoeging om krachtig te blijven. Begrijp je? Maar daar hebben wij geen kennis van. Nee. En zie je dat de verschuiving steeds meer plaats gaat vinden? Dus zeg maar dat er meer mensen ja. Zeg maar op jouw vakgebied gebruik maken van... Ik denk, ja, kijk, weet je wat het is? De sport, hè, begint nu, het stond eigenlijk in de kinderschoenen. Maar je ziet steeds meer dat steeds jongens op bepaalde platforms, waar steeds meer grote bedrijven gaan koppelen. Dus vroeger verdiende jongen een paar honderd euro op een event. Nou ja, nu zijn het gewoon jongens die gewoon echt hun broodverdieners zijn. Dus er gaat steeds veel meer geld om en steeds professioneler. Dus ja, nu zijn er ook, de jongens hebben ook de middelen en het geld om dit soort mensen eigenlijk, ja. En dat hadden we vroeger niet. Kijk, het is heel simpel, hè, wat Saïd net zegt, een dieet van sla enzovoort, daar kun je op overleven. Maar als ik jou voor een maand op een eiland zou zetten en ik zou je crackers en sla geven, of ik zou je gewoon lekker eten geven, ja, dan weet je waar je voor kiest, weet je. En als je wil kunnen blijven presteren, zeker in die laatste fase van de voorbereiding naar een gevecht, is het zo belangrijk om scherp te kunnen blijven, mentaal scherp te kunnen blijven. Je hebt eten nodig, je hebt brandstof nodig, je hebt energie nodig. En ja, mijn professor zei altijd, schoenmaker blijft bij je leest. En ik denk dat Saïd dat heel goed aan heeft gevoeld. En die zegt gewoon, weet je, ik bemoei me nergens mee. Ik zoek gewoon mensen die weten of denken te weten waar ze het over hebben. En ja, maak gebruik van verschillende expertises. En je ziet dat, thank God, in de vechtsportwereld zie je dat nu ook heel veel. Meer en meer. In Amerika is dat natuurlijk of dat nou de NFL bijvoorbeeld is of de NBA, daar zijn ze al heel lang mee bezig. En dat, ja, ik denk in de professionele sportwereld dat veel meer in de breedte nu wordt omarmd. Ja, ik weet niet of dat in Nederland achterloopt. Ik werk ook met atleten uit het buitenland. En als je daarvan... Ik denk bijvoorbeeld dat de voetballerij heel erg achterloopt. En ik heb atleten gecoacht uit Qatar bijvoorbeeld. En ja, dat is genoeg geld, zou je zeggen. Maar daar zijn ze er helemaal niet mee bezig. En ik denk ook een van de belangrijke dingen wat ziet. Natuurlijk, veel van de jongens die bij Saïd trainen... Dit is geen veehandel hier. Die jongens die komen hier vanaf dat ze 5 zijn. Het zijn zijn kinderen. En ja, de gezondheid van je kids is het allerbelangrijkste. En wij zien ook die verschuiving. Hè? Want ik kan me herinneren, de allereerste keer dat ik ooit in Thailand kwam, hè, dat er gevochten werd. Ja, als je het lichaam van die Thaiën zag. Kijk, op een gegeven moment de tijd deed daar ook junkfood de intrede. Ja. Op een gegeven moment kwam McDonald's, Kentucky, al die dingen. Dus je ziet nu dat een verschuiving plaatsvindt, dat daar ook overgewicht begint. Maar ook bij de vechters zelf. En dat zie je als je in Amerika komt, als je ziet wat daar loopt aan overgewicht. Ja, weet je, een snelle hap kost bijna niks. Maar daar gaan wij nu hier ook naartoe. Weet je, en het is wel belangrijk. Maar ja, ga je weer naar Japan bijvoorbeeld, daar zie je toch wel een heel andere manier van eten. Kleine porties. En ja, als je gaat kijken hoe oud die mensen daar weer worden. Ja. Weet je, er zit een heel groot verschil. Alleen, ik bedoel dat er, ja, het is, die snelle hap is heel makkelijk. Alleen, ja, het is een keuze. En wat hij heel mooi zegt, ja, je kan thuis, het kost iets meer tijd om te gaan koken en de juiste producten. Maar het is ook heel makkelijk nu om te gaan. Weet je wat, junkfood. En dat is het. Maar dan is het 5-12, 4 weken voor de wedstrijd. En dan zit je dan met de problemen. Slow and steady wins the race. En ik denk ook, kijk... De Thai, veel van die jongens die vechten het hele jaar rond. Dus die kunnen geen weight cuts permitteren. En die zorgen dus voor, niet allemaal, maar je moet gewoon het hele jaar rond fit zijn.
En dat is waar ik ook fan, waar ik voorstander van ben. Ja, jij eigenlijk ook. Laat die marge niet te groot worden. 8 kilo is te veel, 10 kilo is veel te veel, 3 kilo is oké. Okay. En als ik nog even voor mag bedoelen op dat onderwerp, is het dan niet zeg maar iets als je als trainer kijkt, zeg maar, dat die verschillen zeg maar, zo enorm zijn met die weight cuts? Is dat dan nog wel gezond, zeg maar? En is dat nog wel verantwoordelijk om die bepaalde gewichtsklassen te hanteren die nu zijn opgesteld? Nou ja, weet je wat het is? Ik ben geen arts. Ik weet niet wat het op een gegeven moment, wat voor impact het heeft steeds, die schommelingen. Begrijp je? Dat iemand op 61 vecht en daarna weegt hij weer, bij wijze van spreken, weer in de... begrijp je? Dus ik weet niet. Alleen, wat wel belangrijk is maar dat geldt ook voor de recreant bijvoorbeeld. Wat ik vaak zie, dan straks in januari en dan gaan we richting de zomer en dan wil iedereen weer afvallen. En dan beginnen we weer en dan krijg je mensen hier in de sportschool en tegen de zomer, en dan begint de zomer, zie je, hey, die is echt goed afgevallen. En na de zomer, en dan zien we later, dan zie je, hey, wat is die weer aangekomen? Kijk, het moet gewoon een patroon zijn, het gezond leven, dat stopt niet, hè. En dat is ook bij mijn atleten zo. Na die wedstrijd, nou, dat is 61 kilo, en niet alleen Ilias, hè. Zo zijn er ook, snap je? Maar even, ja, maar dan heb ik een jongen van 70 kilo of 77 kilo. En dan weegt hij op een gegeven moment tegen de 90 kilo aan. Snap je? En dan heeft hij toch echt bond gemaakt. En dan kan je me niet gaan vertellen van, nou, weet je, ik heb gezond geleefd. Snap je? Het is het loslaten. En ik denk dat je ook gewoon goed en gezond kunt eten. Dat het verschil niet zo groot wordt. Weet je? Als je 61 kilo veegt. Ja. Kijk, en het is ook niet zo dat die jongens bijvoorbeeld 15, 16 zijn, dat ze ouder worden. Ja, die jongens zijn 26. En als hij de 61 al met gemak haalt, of 70 kilo, kan je me niet vertellen dat je het jaar erop, dus ik kan zeggen, ja, het is nu wel heel erg moeilijk om die gewicht te halen. En daarbovenop, je ziet ook bij veel professionele vechters, de weight cut wordt steeds zwaarder. En je moet dieper gaan en, weet je, je lichaam gaat zich verzetten. Dat is niet zonder reden. Stay away from the weight cut, dat is eigenlijk... Ja, dat zie je ook heel veel, denk ik, in het profvoetbal. Hè? Dat zie je nemen de stoppen ze in één keer. Nou, dan zie je in één keer, die zag er vroeger zo uit. En vanuit het niet stoppen. En dan helemaal niks meer doen. En dan alleen maar volgooien. Het is een leefstijl. Ja, dat is het. Natuurlijk, je zou kunnen zeggen, natuurlijk gewicht. Onder bepaalde omstandigheden. Dat je beweegt en goed eet. En dan kom je op een bepaald natuurlijk gewicht uit. En als dat, kijk, voor mij is mijn natuurlijk gewicht, ik weet eigenlijk niet hoeveel ik weeg. Ik sta wel eens op de weegschaal en is dat meestal 82 kilo of zo, 83 kilo. En of dat in de zomer of in de winter is, dat maakt niet heel veel uit. Je zou kunnen zeggen dat dat mijn natuurlijke gewicht is, 283 kilo. En dat is al jaren zo. Om dat natuurlijke gewicht omlaag te halen, moet ik iets in mijn gedrag gaan veranderen. Ik zou veel meer moeten gaan bewegen misschien. Ik zou anders moeten gaan eten misschien. Alleen, dan moet ik dat wel blijven doen. Het feit dat mijn gewicht al jarenlang op dit natuurlijke constante gewicht zit, dat zegt eigenlijk genoeg. En dat is een gevolg van de manier waarop ik leef. Ja. En ja, de enige manier om dat verder omlaag te brengen is structureel veranderingen maken. En het kan zijn dat een eenmalige injectie, zou ik maar zeggen, een boost, een leefstijlverandering ervoor zorgt dat je ietsje omlaag gaat. En dat je dan weer terug naar je oude leefstijl gaat en dat het gewicht laag blijft. Maar ik vermoed dat het dan langzaam toch weer terug omhoog gaat kruipen. Dus het is niet heel makkelijk om een lichaam dat in balans is, naar een lagere balans te brengen. Alleen, op het moment dat je dus te zwaar bent, is dat eigenlijk al een teken dat het lichaam uit balans is. Kun je nog herinneren dat ik zei, het is eigenlijk een symptoom. Net zoals dat als je bloedsuiker te hoog is, is dat ook een symptoom. Dat is disbalans. Je insuline is te hoog, is disbalans. Je hebt een te hoge bloeddruk, is disbalans. En dat kun je wel met de juiste leefstijlaanpassingen, kun je gewoon naar een natuurlijke balans terugbrengen. Ja, en je BMI zou je dan als maatstaf gebruiken of je wel of niet te zwaar bent? Ja, kijk, BMI is voor mij net hetzelfde als calorieën. Mm-hmm. Ik ben een hele simpele, eenvoudige jongen die niet te veel met getallen wil werken. Nee, dat is maar obesitas is toch wel een soort van meteen een heel overduidelijk symptoom. Hoe wil je voorkomen dat je richting obesitas gaat zonder direct te kunnen herkennen? Dus door rekening ermee te houden dat de leefstijl en de basis goed is. Wederom heel simpel. Door... Ik had 5 puntjes opgenoemd. Daar kun je mee beginnen. Zorg voor voldoende beweging. Zorg voor voldoende
Zorg ervoor dat je eetpatroon in orde is. Zorg ervoor dat je met je gedrag ervoor zorgt dat je op een juiste manier eet. En ik denk dat, kijk, je kunt overal een getal aangeven. Nogmaals, mensen in de natuur werken niet met getallen. En je ogen kun je ook gebruiken. En wat je ziet. En dat geeft ook al heel veel informatie over hoe je broek zit, ja, enzovoorts. Ik ben voorstander ervan om, hey, science should be for everyone, zeg ik. Maar dan bedoel ik niet de science met de cijfertjes. Maar dan bedoel ik gewoon, als ik bedoel voor iedereen, dan moet iedereen het ook kunnen begrijpen. En dan moet het gewoon simpel worden. En ik ben zelfs nog te vaak te complex. En ik probeer cijfertjes te vermijden, maar echt heel simpel en bazaal. Het is niet makkelijk, hè? Het betekent ook voor sommige mensen even anders leren denken. Ik had nog een korte vraag. Ja. Gaat over je vochthuishouding. Hoeveel kilo zou je daar eventueel mee kunnen, hoeveel zou dat kunnen schelen? En hoe hou je dat in principe in balans? Stel nou dat je inconsequent aan het drinken bent, bijvoorbeeld. Ja, ik denk dat je nooit moet willen spelen met je vochthuishouding. Want waarom is vocht belangrijk? Vocht zit in je bloed. En als je genoeg vocht in je bloed hebt, is je bloeddruk hoog. Kan je hart lekker blijven pompen en dan voel je je goed. Als je bloeddruk daalt, dus als je minder vocht in je lichaam hebt, daalt je bloeddruk. En dan ben je snel moe, duizelig, voel je slap. Waarom is je vocht nog meer belangrijk? Wat Saïd net zei, in je hersenen zit ook heel veel vocht. Als je te veel met vocht gaat spelen, gaat vocht uit de hersenen. Vermindert reactievermogen, vermindert snelheid. Als je in een gevecht zit, heb je dat allebei nodig. Maar nog belangrijker, stel je krijgt een tik, hoeft maar een simpele jab te zijn. Wow. En dat was maar een simpele jab. Henry Cejudo, TJ Dillashaw, die is op een gegeven moment, TJ is tegen een stoot en jab aangelopen, ging gelijk neer, was klaar. Doordat hij uitgedroogd was. Maar dat is nog een belangrijke reden. Spierpomp, je spiercellen, al je cellen, er zit vocht in. Om een goede spierpomp te hebben, moeten die cellen vol zitten. Want celletjes die vol zitten, die kunnen lekker pompen. Maar als die celletjes niet meer vol zitten, dan is er niet meer veel spierapparaat. Dan zit er gewoon, dan kun je geen kracht genereren, geen explosiviteit genereren. Dus het zijn drie redenen waarom dat vocht heel belangrijk is en waarom ik eigenlijk niet wil spelen met vocht. Kun je vocht verliezen? Ja, natuurlijk. Door te zweten, door te weinig te drinken, door uit te ademen. Blaas maar eens tegen een raam, dan komt er een damp, dat is waterdamp. Maar zeg je dan nu dat als je vocht wil afdrijven, dan moet je juist minder drinken? Of is dat juist tegenover? Ik zeg, je moet niet willen. Je zou niet moeten willen om vocht af te drijven. Stel, je zou dat willen, zeg maar. Maar waarom zou je dat willen? Gewoon, je zou dat willen. Maar waarom? Nee, ik heb geen idee waarom je dat zou willen. Bijvoorbeeld voor een wedstrijd dat je een target gewicht wil bereiken van 50 kilo bijvoorbeeld. En dat laatste kilootje zou bijvoorbeeld helpen. Ja, dan moet je gaan plassen. Ja. Dan moet je misschien gaan zweten. Maar ik ben daar geen voorstander van. Nee, en ik ga vocht afdrijvende voedingsmiddelen. Nee, maar ik sta daar niet achter, dus ik ga daar ook ik kan daar geen tips in geven. Omdat ik daar gewoon niet achter sta. Dit strookt niet met waar ik voor sta qua gezondheid. Dus het spijt me heel erg, maar daar wil ik dan ook eigenlijk niks. Daar wil ik gewoon niks over zeggen. Ik was gewoon benieuwd naar, zeg maar, of dat überhaupt kan, zeg maar, lichamelijk gezien. Ja, dat kan zeker. Per se dat ik daarvoor pleit of zo. Er gebeuren hele extreme dingen, weet je. En die Sauer vertelde me dat hij op een gegeven moment bloed plaste. Ja, zeker. Omdat hij te weinig vocht in zijn lichaam had. Het gevaar is ook, ik heb een aantal atleten geliefd niet erbij, maar op een gegeven moment, het heeft ook impact op je organen. Snap je? En op een gegeven moment, die jongens hadden gewoon last van hun leven en wereld. Weet je, op een gegeven moment, je organen drogen gewoon uit. Weet je, dus zo ver kan het eigenlijk gaan. Dat die jongens zo diep gaan. Pak aan in de sauna, die gaan dan zo diep. Als je soms ziet bij bepaalde, hoef ik geen weet te zeggen, hoe diep ze gaan. Hè? Die tekken zo 12, 14 kilo uit in op één dag. Hè? Ja, en op een gegeven moment is het gewoon net het wel. Hè? Dan merk je gewoon dat ze gewoon ze leven hebben, ze langs hun wereld, dus ze kunnen niet eens slapen. Zo diep gaat het. Want dat had ik daar niet voor ogen. Maar... Ja, maar dit is ook de reden waarom dat ik, dat snap ik misschien ook een beetje waarom dat ik daar... Maar we gaan het ook nog hebben over hydratie en weight cuts, dus wees welkom. Ik denk dat we het hierbij laten. Had jij nog een vraag, Amber? Ja. Je liet gefietsing over sommige
wat het voorbeeld zien van social media. Van, dit is echt het ideaalbeeld van een gewicht tegenwoordig, 6-8-20. Is het gemiddeld gezien gezond om het hele jaar door op hetzelfde gewicht in te lopen of is het normaal te schommelen? En is het gezond om op zo'n lager percentage rond te lopen voor ons, met onze gemiddelde standaard levensstijl? Interessante vraag. Kijk, schommelingen zijn normaal. Kijk naar dieren die gewoon in de vrije natuur lopen. Die zijn ook wat vetter in de herfst voordat de winter intreedt. En het voorjaar zijn ze mager en dan gaan ze zich bijeten. Dus schommelingen zijn normaal. Maar dat zijn gecontroleerde schommelingen binnen die bandbreedte. Dus bij Homo sapiens, ook een diersoort, daarvoor is dat ook normaal. Afhankelijk van waar je woont op aarde. Nou ja, wat normaal gesproken gebeurde is dus dat je in het voorjaar en de zomer en in het najaar je vol gaat eten. Dan sla je wat spek op. En in de winter is er gewoon minder eten. De bomen zijn kaal, de dieren die zijn met winterslaap, die verstoppen zich. Dus dan is er gewoon ook minder eten. En dan teer je op je reserves. Dat is hoe de natuur werkt. Hoe ziet een normaal lichaam eruit? Er zijn genetische verschillen. Dat is wat waar we rekening mee moeten houden. Ik denk dat je, als je een referentie wilt, dan moet je niet in deze maatschappij gaan kijken. Dan moet je dus inderdaad gaan kijken naar hoe die jagers-verzamelaars eruit zien. En dat zijn allemaal mensen die, wiens lichaamsvorm zich gevormd heeft naar de functie. Ze wandelen veel. Ze tillen af en toe een diertje op hun schouders. Sommige jagersverzamelaars klimmen, bijvoorbeeld als Papua-Nieuw-Guinea, Korowai. Die klimmen veel in bomen, die hebben dus iets sterkere schouders. Rugspieren, beter ontwikkelde rugspieren. De Khoisan in Afrika, die hebben vooral een goede bilpartij en stevige benen, omdat ze veel lopen. Dus het lichaam vormt zich naar de functie. Maar die mensen zijn wel allemaal relatief slank, hebben een relatief laag vetpercentage. Ik ga daar geen cijfer aan hangen, want ik vind dat ook met die tangen en zo, weet je, dat zegt ook, dat leidt alleen maar af. Dat zie je met je ogen. Je ziet de vormen van het lichaam als het goed is. Dus de mensen zijn pezig. Zijn geen bodybuilders, hebben een natural six-pack, zou je kunnen zeggen, omdat je gewoon de spieren door de huid heen ziet. Maar dat zie je bij leeuwen, bij wolven, bij paarden zie je dat ook. En dat is eigenlijk een, zou je kunnen zeggen, een model van hoe het lichaam eruit hoort te zien onder natuurlijke omstandigheden. En wij hebben onze omgeving veranderd. Daardoor bewegen we minder. We zetten de auto hier voor de deur. Jafar, waar ben je? We eten die andere dingen. En dan vormt het lichaam zich weer naar de functie waarin we leven. En dat is dan ook gewoon anders. Ik zou bijna kunnen zeggen dat die Instagram dingetjes, dat dat bijna geforceerd is. Want in de vrije natuur lopen dan dit soort figuren, die lopen dan niet rond. Hè. Die oefeningen die we hier doen, optrekken en tillen en zo, dat is om ons in beweging te houden in deze tijd. Zou je niet zeggen dat het ongezond is om het te forceren in die levensstijl? Het is zeker ongezonder om je bij de pakken neer te leggen en een passieve leefstijl te omarmen en je te laten leven door deze omgeving. Dus als dat hetgene is wat we moeten doen om onze hart- en vaatgezondheid goed te houden, om onze cognitieve gezondheid goed te houden, om in beweging te blijven. Als het ons niet lukt om 2-3 uurtjes per dag te lopen door de bossen in de natuur, in de buitenlucht, dan is dat denk ik een heel goed alternatief om gewoon lekker hier in de gym aan de slag te gaan. Ja,